Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. Ooit gebeurde het dat er op de kerktoren van Schoondijken de maan reflecteerde in de ramen van die toren. De inwoners dachten dat het kerktoren in brand stond en ze sloegen groot alarm. Alleen de brandweer rukte helemaal voor niets uit, want de toren stond in het echt helemaal niet in brand. Het was alleen de maan die zijn licht deed schijnen op de toren. Maar vandaar dat die mensen in Schoondijken nog altijd de manenblussers genoemd worden, omdat zij eigenlijk dachten een brand te blussen, wat in werkelijkheid de maan was die scheen op de ramen van de toren in Schoondijken. Schoondijken, dat zijn manenblussers. De manen kijkt door het kerkraam, Schoondijken pakt het blusalarm. De zaak weer niet in het gesust, de manen is dan ook niet geblust.